2, 10 doen we in. Gaas.
wordt dit voor Hoofdom. Wilt je een jingle bells nog eens horen? Dat moet ik vragen. Wilt je een jingle bells horen? Ja? Ja, ik hoor net dat iedereen de jingle bells wilt horen. Dat is fantastisch. Ja. Nou, dus let's dan jingle bells all the way. Ik denk dat hij wel een medaille of 2 verdiend is, dus dan kom je even naar voren. We hebben een medaille voor het jongste lid. Wij zijn het jongste. Ja, Mina Harry denkt hier het jongste. Ja, wij zijn het jongste lid. Ja. Jongens, we moeten de zaterdag manier promoten. En jonge leden zijn heel belangrijk, dus vandaar het jongste lid een medaille om. Ja, zeker. En dan ook een, we hebben nu verdiend het meeste nog om een medaille te krijgen. Ja, dat is het zwaarste. Dat is het allerzwaarste van allemaal. Kom naar voren. Oké, dankjewel. En ik vraag, ja, ik heb even alvast de binding. Ja? Ja, mooi. Allemaal bedankt namens deze de kerst van die eigen vereniging dadelijk Pilsje. Nou, weer hebben we nog geen geld voor, maar ja, dat staat zo aan. Bedankt. Allemaal een groot applaus voor allemaal kunters. Maar we zitten inderdaad goed. Dat wil zeggen, voor Sjerp Cooper hebben we op zo'n 20 punten. 20 punten voor Sjerp Cooper. Het Sjoerd Cooper 33. Het Slaagwerk, ja dat nog in de huur 7. Maar de muzikaliteit is 24. Samen de klaterieën 11. John Monson en Vroly 24.
Geuf 110 punten. Gefeliciteerd. 110 punten, dus 110, hè? 110 points van de jury. Dankjewel, Atmar, voor hou vol. Dankjewel.